Oh, ik zie ontzettend weinig in het scherm. Kom maar door. Ik heb het op display rijden. Ja. Mooi. Nou. Had hij weer? Yes. Ja. Hey. Hey, kan ik mee rijden? Ja, jij wel hè? Ja, super. Maar doen we ook 10 wasmachine? Wat is 10 wasmachine? 10 wasmachine, dat deed Dat op kamp alweer. altijd. Dat als je dan 10 opgooit, dan moet iedereen zijn kaarten in één beurt opschuiven. Dat is 10 wasmachine. Dat is toch leuk? Ja, en ik zeg dat het harder wordt. Kijk, Oké, maar die, dat was het? ja, maar die Ja, kan dan ben je nu de laatste kaart vergeten, dus je mag er 2 bij pakken. Oh, werkt dat zo? Ja, ik moet andersom. 7 mag je nog, 8 moet 1 bijgooien. En 7... Een boer mag je toch gewoon opgooien? Niet altijd. Ja, jawel. Waarom niet altijd? Waar je dan Oh, wel? bij Ante, wat? Het buitengebied van Stiegerswoude heet ook Eigersberg. Ben ik? Ja. Een Geen 10 wasmachine? Nee, 10 Tomme. wasmachines. Wil je niet? Nee. Nou. Hoppa. Met eruit. Volgens mij heeft het kaartspel gewoon veel te weinig kaarten. Nee, we zijn met meer mensen. Schoppen. Schoppen van. Schoppen. Schoppen. Ja, dat zit te kijken. Ik zeg geen schoppen. Ja, maar omdat je denkt, je hoort het niet. Maar, Het even uitleggen. maar mag ik dan, omdat er zo'n ding ligt, Nee, mag ik dan er een andere opleggen? nee die ook- het moet schoppen zijn. Nee, als hij een andere club boer heeft, mag je Ja. toch Ja, dat mag ook, ja. Je bent veel te vlug. Behalve in Dooien. Ja. Want het wordt... Tada! Maar gaan we wel 10 wasmachine of doen we dat helemaal niet? Nee, dat wordt veel ingewikkelder. Ah, nou, weet je wel. Ah, nou. Ik vind het zo leuk. 10 wasmachine. Maar niemand wil. Dit is wel heel verdacht stil hier. Ja, nou. Ja, Ja, anders slaan we er een over. Goed zo. Gilbert. God, ik heb zoveel kaarten, ik kan altijd. Ja, dat weet ik. Smaakt het?